Het is 4 uur en er is het Frieskenijs. Goedemiddag. Er komt een reorganisatie bij het toneelselschap Theater. Dit omdat de uitkeringsinstantie UWV het plan om vaste maaiwerkers 30% te kwart zien op haar salaris afwijst het. De regeling is maar succes onvochten, troch de acteurs Jan Arends en Marijke Geertsma. Voorzitter van Theater, B.M. Bilkes, zei het nou net meer om een reorganisatie hinnen te kennen. De staatssecretaris bezuinigt, heel duidelijk. Maar gelukkig, dankzij de Tweede Kamer, zitten we wel in die structuur. Dus we worden meegenomen, we hebben heel positief oor. Maar het houdt wel in minder geld dan we ontnota hier. Dus wij moeten reorganiseren. In september zal de leiding mij alle belutsen en importeren hoe of verder. De politie heeft zien verdachten aanhouden die het in juni op een kampeerborkerij in Bakkeveen vakantiegasten mishandeld hebben. Het gaat om een groep Friesen die die nacht in een café spul kregen hier, maar jongeren uit Noord-Holland die in die kampeerborkerij zitten. De Friesen sloegen de slachtoffers in een sliepcel met stokken. Ze vernielden meubels en een ruut. Doet de politie te plak weer wie in de dierders voort. De politie heeft daarna in het onderzoek een prototje gejet en kwam samen zien verdachten op het spoor. Ze komen uit Bakkeveen, Wierwoud en uit Waskemar. In Friesland hebben ze heel nog leer van de PC van morgen. De gasmatten op het chocolaan leidt er strak bij. Bij de 158ste editie van de PC wordt geen probleem met het veld verwachten. Verliezen hier wienen de keersomstandigheden min om het veel te ruim net onkoer. Intussen had het chocolaan een opknapbeurt aan. Er is een nieuw drainagesysteem online en dat lijkt het goed te werken. Want hij laat er nog een stuk droger bij. Ik heb hier maandag van de week ben geweest te mengen, want het hele week rond, want 60, 70 mm, ik hoef niet aan de trekker rijden, dus ik bedoel, ik zet er net doorheen. Begin van de juni wordt het gas nog 1 keer meend, daarna is het onder keertjes. Sjoerd Talsma wordt de nieuwe PvdA-wethouder in Zuidwest-Friesland. Talsma, die het krijgt Jood 50 jaar wordt, volgt Andries Eckhart op. Die is wethouder worden in Ljouwert. Talsma is toen 1992 fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid in Snits en nu van Zuidwest-Friesland. De Snitser neemt de portefeuille onderwijs en sociale zaken oer. Het gebied zelf is mij bekend, het portefeuille is mij wel bekend. En ik heb ook wel in deze portefeuille wel een goed netwerk met Empathek en het Antonius Zorggroep. En dat netwerk en al mijn kennis en ervaring die ik inzetten om deze uitdaging tot een goed eind te brengen. En ik heb ontzettend volle zin op. Talsma wordt op 22 september officieel geïnstalleerd. Toch het droegelezen van een van de petgatten in het natuurgebied te delen, wordt bezocht om daar zeldzame planten en beesten te krijgen. Het gaat om een bijzonder ecologisch experiment. Op maar een paar plekken in het noorden had Staatsbosbeheer een petgat beschikbaar besteld onder een stichting die daarmee experimenteren wil. Een petgat is een gat dat oerbleun is nadat de veenwaai is om turf te maken. Nadat het petgat leegpompt is, rint het na een paar maanden weer vol. Het zinvolle is dat we uiteindelijk een vorm krijgen dat we gewoon kinderwetter in de petgatten krijgen. Daardoor krijgen we meer plantengroei, meer riet. Dus meer krabbelscheren, orenplanten, dus meer vogels, meer dieren, meer libellen. Daarnaast bieden planten, lik als ruit, bescherming onder Sanium de Lisvelden, dat het veen jettiets op blij. Het waren er nog. De wien jouwt om del van de jong en er volgt een warme nacht, maar een gratis 8. Morgen een tiege warme dag, 26, 27 graden. We krijgen wel minder zinnen. Later in de middag of jong kans op een ruin of tongerbui. De zwakke onmatige wind draait van eerst naar noord. Het vierde fruitsjoch toons die geregeld zinnen en 24 graden, maar de buienkans die neemt af. En dat zag je deze kwartier dadelijk hier, clips en regionet. En ik meld me maar meer Friesnijs aan ze om 6 worden.